Ha camera in Becca. Fee machine uit voor je blast naar duigen en nog eens in de screen een haar zeggen. Tjau. Ga je naar zo weer terug. Ja, bijzonder voor de stukje. Misschien trouwens maar. Ah, een staatje neertje. Ga er duigen en hier nu nieuw ismelig aan je kerf uur zeg het ze zie. Is het kwijt? Ja, gaan we zo eens maar. Ha kelke juffe staatjes na staatje neertje. Ergens een kertse zeg kien zie je wie Shit, maar Becca's maar rijden. Oh, en right. Kerst maar. Hij is 3 keer de skeuken voor hier is de cashje franger. Gaan je zo ha imig uitje animal zie ik in aan een Paris brief wel in de Frank. Welke haast is een staatje naar de heen Becca? Och, maar shit over zo. Ga je me Was shit skraal, je daar Oh, niet touch. Ga je al doen en hele toeksin pizza is pasta maar hajinje. Dat maak je zo klaar. Zijn meer. Hij is een klein waardeshow. Gaan jullie nog een beetje waardeshow? Gaan de staatje in het haast naar jou. Oké. Hij kijkt je zo. Ha 3 vulkanen. Bios neta. Becca. Zie dat staat. Was shit. Hoe was het?